Waard Nijbeet zijt romte. Hoewel het net vier van de Aazaan en de gruttere plakken leidt, is Nijbeets doch een oase van rest en romtebleun. De 1700 inwoners genieten van eindeloze kuierpaden en het wetter van het Polderhoofdkanaal. Van een borrel in het café of de nachtmielswien in de dorpskerke. Goede zwarg in de nieuwe dokterspraktijk of gewoon omtinken jaan om elkaar. Hier is in alle opzichten een vorm van mijlkoorlebjen die het roenom overal te zien is en te vinden. Dit binnen wij, dit is Nijbeets. En we binnen 4 wijkaan, zowel letterlijk als figuurlijk. Ooit regeerde je de jermoede onder de veenarbeiders en de ijzeren wil van de veenbazen. Maar toch mijlkoor de schouders eronder te zetten, binnen we er mijlkoor bovenop gaan. En we willen meer. Een dwarsem dorp worden, laadpunten van de elektrische auto, waarom net? Of zinnencollectoren op het dak. Drinkwater uit jarren, zelfs energie produceren. Nijbeets bestiert al 150 jaar en sjocht graag vooruit om te dorp zo goed weet wat er efter haar leidt.